Een speciale avond was het vrijdag in Stekske. De jubileumprins van de Pielhaan in Landweert werd na lang speculeren uiteindelijk onthuld. Maar voor het zover was, moest er natuurlijk eerst plaatsgemaakt worden voor het aftreden van de oude prins. Ja, een beetje kaal nog op de kop, hè. Het was mooi. Een leuke tijd gehad. En ja, er is een tijd van komen en een tijd van gaan, zeggen ze. Ja, wat was er zo leuk aan die tijd? Ja, je moet er eigenlijk gewoon overal heen laten komen. En je gaat overal naartoe, je leert niet je mensen kennen. Ja, het is gewoon één groot feest. We hebben er gewoon volop van genoten. Naast het 11-jarig jubileum was er die avond ook nog een bijzonder moment. De Pielhaan mocht namelijk toetreden tot de Rooise Vorstenraad. Jazeker, een hartstikke trotse vorst. En wij mogen als Pielhaan hartstikke blij zijn met deze onderscheiding. Wij zijn hartstikke trots als vereniging zijnde dat we de afgelopen jaren met zoveel inspanning en laat zo zeggen ook naar de buitenwereld hebben laten zien wat voor vereniging wij zijn, waar we allemaal voor staan. En wij zijn hartstikke trots dat wij dit hebben verdiend. En deze, die hang ik, zolang ik vorst ben, hang ik deze mooie medaille elke dag om van de vastenavond. Ja, de Pielhaan die is een jaar of 4 terug is die, bij ons gekomen, heeft gevraagd of ze eventueel lid konden werden van de Vorstenraad. En toen hebben we aangegeven van, natuurlijk als er mogelijkheden zijn, staan we er zeker voor open. Maar dat betekent wel dat je als vereniging moet ook iets betekenen voor de week waar je vandaan komt. En dat is in dit geval Landweert. En als je ziet wat de Pielhaan voor activiteiten organiseert, zowel voor de jeugd als voor de ouderen. Ze hebben een hele stabiele vereniging. Iedereen die hier komt wonen van buitenaf, die heeft ook de mogelijkheid om lid te worden. Dus het is ook een vereniging voor iedereen. En dat betekent gewoon dat dit een volwaardige vereniging is. En als je een volwaardige vastelavondvereniging bent, dan heb je gewoon recht om lid te zien van de Vorstenraad. Het is uniek in Limburg, is echt waar. Dat er, wat wij hier in Venray neerzetten met al die verenigingen samen om de vastelavond zeg maar, te vieren op een manier waarbij je op een hele goede manier met elkaar omgaat en tegelijkertijd ook elkaar eens probeert te hak te zetten, want dat is toch vastelavond. En dat doen we met z'n allen toch samen en dat is mooi om te zien. Van deze officiële plichtplegingen kregen de 3 mannen in de kelder van het Stekske heel weinig mee. Ik voel me op dit moment redelijk goed. Beetje gespannen, maar gezonde spanning. Wanneer hebben ze jullie gevraagd? Dat is ergens geweest eind augustus. Stonden de jongens van de PKC bij ons voor de deur. Of die hadden mij 's middags met een smoesje een appje gestuurd. Of ik vanavond thuis was. En ik dacht van, wat is dat dan? Dat weet ik ook niet. Nou ja, kom maar, ik ben er. En die stonden s'avonds met z'n 3 aan de deur. Toen dacht ik wel van, dat weet ik niet. Maar omdat mijn dochter eigenlijk nog wakker was, zijn ze eigenlijk samen met mij aan een interview begonnen over de wijk. En ik heb heel volmondig allerlei antwoorden lopen geven op allerlei verzonnen vragen. En ik vond het geweldig. Totdat mijn dochter naar bed ging, toen kwam het hoge woord eruit. Toen heb ik eerst heel hard moeten lachen en toen dacht ik wel van wauw, gaaf. Toen ze mij dus kwamen vragen, toen ging bij mij wel al een belletje rinkelen. Dat ik dacht van, ja, wie kan dat dan zijn dat ik gevraagd word als iets voorbij carnaval. Want je weet dus van tevoren niet wat er gaat gebeuren. Maar ja, toen dacht ik, ja, er woont maar één iemand in Landweert die ik verdenk die mij zou kunnen vragen. En ja, dat was Koen. En dat bleek dus achteraf ook te kloppen. Ja. Tim, Job en Remco, die stonden aan de deur. En die vroegen of ze wat of even binnen mochten komen. En ja, ze hadden wat te vragen. Dus ja, aan tafel gaan zitten. En ja, de kinderen eventjes naar boven gestuurd. En ja, toen vroegen ze van of ik in ieder geval adjudant wou worden. Ja, nog niet in de gaten wie er prins, dus ik moest eerst ja zeggen. En samen met mijn vrouw overlegd. En uiteindelijk heb ik toch ja gezegd en ik heb er absoluut geen spijt van. Uiteindelijk was er dan het hoogtepunt van de avond. Het uitkomen van prins Koen I. Prins Carnaval 2020 is prins Koen I. Nou is het hoge woord eruit, dus dit is lekker. Wij gaan er nou echt van genieten. Nou kunnen we lekker los met z'n allen.
Ik had begrepen dat je eigenlijk niet zo'n carnavalvierder bent. Hoe ga je dat invullen? Mijn vrouw heeft mij de afgelopen jaren heel goed geïnstrueerd, dus ik weet heel goed wat carnaval vieren inhoudt. Dus wij gaan er een hele mooie carnaval van maken. Dat was toch aardig, want tekst die.